Steden, de netbeheerder van Noord-Friesland, is maandag begonnen met het aanlezen van een nieuwe hege drukgasleiding tussen Dokkum en Metslawier. Deze nieuwe gasleiding is 4,3 kilometer lang en levert gas aan Metslawier, Moira, Eerste Nijtjerk, Nijewier, Peersesmoddergot, Ljussens, Anjem en het eiland Schiermonnikoog. De werkzaamheden werden 2 maart begonnen en duren aan tot mei 5 juni. Om het werk goed uit te kunnen laten vieren, is er samen met de gemeente en het dwarsbelang een verkeersplan met omleidingsroutes maken. Omwonenden vinden eens dat 3 maanden vollang wordt, maar net van steden kent het net oors. Zij zeggen dat dit een meidje had met de bochtige diek, de afstand en het feit dat alle buizen stik voor stik onopgelost worden maat. Dit maakt het aanlezen van een nieuwe gasleiding dus een flinke klus. Onwennenden, arrivabussen en hulpdiensten kan gewoon gebruik blijven maken van de normale route. Maar voor andere inwoners van de regio betekent dit dat ze in die periode toch even omrijden moeten. Verrassend dichtbij. RTV